Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Veel kijkplezier in deel 2 van deze mooie etappe. Voor de afwisseling maar weer een keertje bergop. Niet vergeten. Na de fikse klim hebben we de volgende top bereikt. Kattenrot, 209 meter. Dus die kunnen we weer afstrepen. Dus op naar de volgende top. Wat willen mensen nog meer? Kop thee, krantenbol en zulk uitzicht.
Na een stukje Nederland steken we weer de grens over naar België. In de regio Voeren. Mooie holle weg in de Voerstreek. Met veel losse stenen. Even kijken waar ik stap. Dat ik niet op mijn snuffel ga. Ik denk dat hier af en toe nog eens de jeugd bij elkaar komt. Een gezellig kampvuurtje. We zijn net helemaal gedaald. Dus er volgt er weer een mooi klimmetje. Wat ik vanmorgen zei, af en toe eens even terugkijken. Na een mooi stukje Voeren steken we de grens weer over naar Nederland. Dan gaan we richting IJsden. Als het goed zie is grenspaal nummer 29. En dan zijn we weer in Nederland. Ons Limburg. En pakken we het laatste stukje aan voor vandaag naar IJsden.
De laatste kilometer is aangebroken. Naar de IJsde. Het was weer een mooie, pittige, afwisselende wandeling. Ik heb weer genoten. Ik hoop jullie ook. En ik zie je graag op de volgende wandeling.